Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag John Tana. De carrière van de in Marseille geboren Maastrichtenaar is in 2022 in een stroomversnelling geraakt. In een mum van tijd verscheen hij op alle grote Limburgse podia om zijn Franse chansons met eigen parodieteksten in het voor Frans Maastrichts te brengen. Tana was van jongs af aan al een creatieve mens. Een creatieve man altijd geweest, ja. Altijd wel mee bezig geweest met muziek, met film. Samen met mijn compagnon. En we doen het eigenlijk altijd. Muziek maken, filmpjes maken. En creatief bezig zijn, dat vind ik wel erg leuk. Ja. Ik vind het leuk omdat om ons eigen hersenspinsels zeg maar, op beeld te zetten en zelf liedjes te maken, dat vind ik weer fantastisch. Ja. Want er gebeurt veel in die kop. Er gebeurt veel creatieve dingen in mijn kop, ja. En dat moet er op een gegeven moment doen. En dan kun je het of beeld, op film, of muziek, of wat dan ook. Ik ben nergens goed voor, daar weet je alles van. Maar ik kan van je houden, zoals niemand anders kan. Dat heb ik altijd wel interessant gevonden, de tv en dergelijke tv-programma's. Vroeger ook in Frankrijk vond ik het erg leuk om de tv-programma's te kijken. En dat heb ik altijd wel getrokken, de filmsterren in Cannes en dat soort dingen, dat vind ik altijd heel erg chic. En dat zou ik hier ook willen zien, zeg maar, een filmster of een muziekartiest of dergelijke. Ik mis de kroegen, de wanden, de clubs en de DJ's. Maar van alles nog het meest mis ik mijn pilsjes. Ik mis mijn pilsjes. Je hebt dat zien ontploffen, ja, dat is heel erg snel gegaan. Hij had zeg maar, een videoclip online gezet, de Fagra. En ineens keek ik en er wordt steeds meer gekeken. En ik denk, ja, dat is wel raar, want het is eigenlijk protest nog. Dat is eigenlijk niet zo leuk. Maar ik hoef geen volgepropte kans. Geen Fagra, geen Fagra. Ja, toen is het ineens niet snel gegaan. Ik kreeg een boeking en dit en dat. Ik sta in de auto, ik moet overal naartoe rijden. Het was een grote ravage, zeg maar. Kleur van kalkak, kruienpotter op een sla. Ja, en daar ben ik, dat is eigenlijk een liedje dat gaat over het eten van de ganzen, wat ik heel erg verschrikkelijk vind. Want die beesten weer op een verschrikkelijke manier in mijn leven gebracht. En daar ben ik niet zo blij mee eigenlijk. Dat verbonden is creatief, ja, dat kan niet toch zo. Geen schilder, veel, ik kan allemaal achterin. Die teksten moeten niet voorspelbaar zijn. Dat vind ik niet zo. Aan de veel carnavalsmuziek heb je een wedstrijd wat erna komt. Ik wil altijd een beetje vernieuwend blijven en eigenlijk voor jong en oud muziek maken. Van remixjes tot oude nummers. Ik wil eigenlijk een beetje dat het breed blijft, zeg maar. In het struitje is ket aan de handen. Het eten maken avec een plant. Ik heb geen planten in de garage, achter de deur. Wat ik denk is dat door de corona zeg maar, lui heel lang niet op vakantie zijn kunnen gaan. En tot lui, wat heel veel lui gaan naar Frankrijk op vakantie. En die liedjes kennen die daarin als ze in de auto zitten en naar Frankrijk rijden. En ik denk dat dat een beetje iets van euforie opbrengt bij de lui. En natuurlijk als het carnaval is, iedereen is vrolijk. Ik denk dat dan zo'n Franse muziek er ook wel enorm bij past. Een beetje vrolijkheid, een beetje terug naar Frankrijk, een beetje het zonnetje. Ik denk dat dat een beetje dat is, zeg maar. En of de lied is formidabel, van de geur. Ja toch gedrukt, formidabel, van de geur. De laatste titel hebben de lui het wielen erg nodig om terug in tijden te gaan. Alles is jaren 80, alles is synthesizers, alles is ouderwets. En ik denk dat ze dan in metgeest dat ze ook dat oude gevoel terug kunnen overbrengen. En met die oude muziek denk ik dat dat plaatje heel erg schoon uitziet.
En dat is eigenlijk wat ik hier wil terugbrengen aan de lui. Ik wil de lui een beetje terugbrengen in de oude tijd. En een beetje het gezellige van vroeger weer laten zien. Het gezellige van de vierkante tv's. Juist. Ich weet het nog goed, zo'n meid leren kennen. Ze mocht mich heel gern, maar niet haar vriendinnen. Een picknick met haar, om mijn hertje te winnen. Die toch de rest maar bespaart. Ik wil zijn mijn hart, voor alleen voor de lol. Ik wil zeker niks meer. Er is geen extra's met John. Ik denk het ganze verhaal eromheen. Ik denk dat lui dat interessant vinden. En Wat precies? ik weet niet, het geheimzinnig een beetje, denk ik. En daarom vertel ik ook niet al te veel op tv en dergelijke. Dat het dan een beetje geheim moet blijven. En dat er steeds meer verklapt wordt, laat ik het zo zeggen. Dus toen moest ik kon lopen, een fles wien in mijn hand. Het was echt geen goeie koppen, maar van een goed jaar. Ik wil zijn mijn hart. Wat er belangrijk aan is dat ze bezig blijft. Constant nieuwe filmpjes des, constant de lui spannend. De dingen spannend houden voor de lui. Wat steeds met gaat uitkomen, lui blijven verrassen. En leuke foto's maken, goed bezig zijn met filmen. Alle dingen wat ik leuk vind eigenlijk. Om de lui met liever verrassen, dat is misschien het belangrijkste aan het ganse social media. Niet dat ze dan wat ik uit in hand heb, zeg maar. Ja, nemers verwachten natuurlijk Boursin in die hoor. Nee. Maar het is ook een heel vervelend verhaal eigenlijk, ja. Iedereen dit maar te lachen en te dansen altijd, maar eigenlijk is het helemaal niet zo leuk, dat verhaal. Dit eigenlijk nog heel erg veel pijn, eigenlijk, nog steeds. Ja. Want het is wel waar gebeurd. Ja, zeker, is het wel gebeurd, ja. Maar de kracht van John Tana zit ook natuurlijk in de humor. Ja, nou, de lui zien het als humor, maar het is eigenlijk geen humor. Het is eigenlijk allemaal vervelend voor mij. Maar de lui lachen me eigenlijk een beetje goed. Ik voel mich alleen, alleen. Dat gevoel, dat deed mich geen pijn. Ik voel mich alleen, alleen. Dat gevoel, dat deed mich geen pijn. Wie hebt ze het winnen van de Jo Eresprijs ervaren? Ja, het was een hele chique prijs eigenlijk. Ik kost het eigenlijk eerst helemaal niet. Maar ik heb het allemaal een beetje opgezocht en ik merkte dat het best wel het goeds was in Limburg. En ik ben er ook erg blij mee. Het gebeurt niet dikwijls als een buitenlander de prijs wint, denk ik. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Mijn Amazon, mijn Hafenschlag, dit wil voor mij een schöne dag. Ik denk dat ik hij dichter kom, gaat Champs-Élysées. Hierdoor hebben ze het misschien ook wel, huur ze dat ook wel als kritiek. Ja, dat ken ik ook. Even een paar chansons vertalen en dan cashje. En Ja, dan zeker. ook nog de Jo Eresprijs winnen. Chic is dat, hè? Met covers. Dan lag ze eigenlijk de bal uit een broek, als het zo zegt, hè? Ja. Ja. En wat zit zich erop dan? Ik zeg erop, doe het lekker zelf dan, trek een wit pak aan en ga het proberen. Want? Zo Dan zie je dat het ook niet altijd even leuk is om in een wit pak op het podium te staan. dat het hard werk is. Dat het hard werken is en dat ze geen weekend meer is. Maar immers die zo creatief is en zo goed met teksten kan omgaan, moet misschien eens met eigen werk komen. Eigen melodieën, eigen Ja. teksten. Zit dat erin? Dat zit er misschien wel in, ja. Peut-être. Peut-être. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.